staan nu voor de berg Polderflat en het sneeuwt. Ja, heel hard. Kijk, ja, het is koud, het is grauw. Maar het is een prachtig gebouw waar we voor staan. Het is namelijk een galerijflat. En je zal denken, waarom is het nou zo uniek? Want er zijn toch zoveel van dit soort flats. Maar het unieke aan deze flat is dat dit de eerste galerijflat was in Nederland, in 1936. Was er kritiek op het gebouw? Er was zeker kritiek, want als ik om me heen kijk in deze wijk, zien we dat de huizen vrij laag zijn. En de architect die de wijk eromheen had gebouwd, Carpré Molière, die had het commentaar erop dat deze flat op een gevangenis lijkt. Elke avond zouden de bewoners thuiskomen en eigenlijk alleen maar via het nummer zouden ze hun eigen huis kunnen herleiden. En daarnaast was er ook nog andere kritiek en dat was dat de flats uiteindelijk toch te duur bleken te zijn voor het beoogde doelgroep. En dat waren de arbeiders, dus die hebben er kort in gezeten. En daarna zijn er andere mensen in komen wonen. Is deze galerijflat hetzelfde zoals de meeste galerijflats in Nederland? Of verdient deze galerijflat een plaats in de stad van Nederland?